van de jaarlijkse Rabo Talentendag is om talenten te vinden die komend jaar door de toptrainers van Nederland verder begeleid gaan worden. In je training zo rijden zoals je eigenlijk in je proeven zou rijden. Dit gebeurt in de zogenaamde Rabo Regio trainingen. Het uiteindelijke doel? De beste talenten overhouden voor het Rabo Talententeam. Nou, we denken dat we er tussen de 30 en de 50 kunnen selecteren vandaag. Uit ruim 80. Die geselecteerd weer zijn in de regio uit een aantal honderden. Dus ja, uiteindelijk wordt de spoeling steeds dunner en komen we steeds tot een kleinere selectie. We letten vooral op het talent van de ruiter of Amazone. Natuurlijk kun je dat niet helemaal loszien van het paard of de pony waar ze op rijden. Maar we proberen wel zoveel mogelijk in te schatten van heeft een ruiter Amazone een bepaald potentieel. Kan, wat ook nog kan is dat je een keer echt een stukje rechtuit gaat tussendoor. Ik vond het een hele leuke ervaring om zo mee te doen. Het was echt een leuke les ook gekregen van Marlies van Balen. En echt fijne tips gekregen. Ik vond het wel spannend. Ja, wel leuk, want je leert natuurlijk wel veel van. We staan met bondscoach in de ring. En het is zo'n moeilijk parcours. En het gaat ook wel ergens over. Het zijn wel bondscoachen, die hebben er natuurlijk wel verstand van. Angela Krooswijk zit al voor het derde jaar in het Rabo Talententeam. De Amazone heeft ooit zelf ook meegedaan aan de Talentendag en zij heeft veel aan die ervaring gehad. Ja, tuurlijk hebben we er wat aan. We krijgen je les sowieso bij iemand anders, dus je kan altijd wat leren natuurlijk. En dat je ook bij andere mensen kan gaan trainen. Was je zenuwachtig? Toen wel, ja. Ja, ik heb nooit echt last van zenuwen, maar ik vond het er wel echt spannend van echt de eerste keer op zo'n grote dag. En met allemaal alle topruiters die ook meededen. Hij moet precies aan je hulpen. Dat is heel moeilijk natuurlijk. En dan maakt hij een klein foutje. Maar ook dat, volgens mij is er nog nooit iemand geweest die niks geleerd heeft van fouten maken. We proberen natuurlijk onze topruiters en Amazones, die zijn vandaag bezig met het geven van aanwijzingen aan al die talenten. Wij proberen als bondscoaches daar overheen te kijken, een soort helikopterview op los te laten, zodat iedereen gelijke kansen heeft. En door die kleine aanwijzingen die onze topruiters geven, probeer je te kijken van hoe reageert een combinatie daarop. Zie je wel verbetering, zie je geen verbetering, hoe snel komt de verbetering, pakken ze het wel op, pakken ze het niet op. Ja, en dan zie je wel verschillen. Hè. Bij sommigen zie je direct iets veranderen, terwijl anderen bijna niks veranderen. En dan kun je toch spreken over wel of geen talent, of meer of minder talent. En zo leer ik een paard daar te reageren. En dat is wat ik in een parcours natuurlijk nodig heb. Je proeft een beetje van de sfeer van zo'n groot evenement. En alle topruiters en trainers lopen hier rond. Dus ja, als je vragen hebt, kan je ze altijd stellen. Het rijden zelf vind ik toch echt altijd wel leuk. Wat hoop je dat er na vandaag gebeurt? Ik bestreed het eigenlijk wel goed, maar ik hoop dat het steeds beter gaat. En ik hoop natuurlijk dat ik wel geselecteerd word. Wat denk je? Ik zou het echt niet weten, ik heb geen idee. Nou, je hoopt natuurlijk dat je geselecteerd wordt, maar we zullen het wel zien of ze me goed genoeg vonden en anders gaan we verder trainen. Succes. Dankjewel.